Fijn dat je allemaal weer kijkt naar het kniphuisje van Renske. Ja, vroeger wordt er veel werkeloosheid. Ja, nu ook wel, maar niet meer zoveel. Nu vragen ze mensen, hè? Vragen ze personeel, vooral in de horeca. Maar ja, het moet ook allemaal liggen. En je moet solliciteren. Nou, daar heb ik wat op gemaakt. Je kniphuisje vers dus. Solliciteren. Maar ik doe het wel met een paar katten. Ja, solliciteren. 3 kallentje katten en dat is toch sterk. Zodat dan woon je lang zonder werk. Zo solliciteerde je dat miauwtje bij me zag. Ja, de eerste bij fabriek de Friese vlag. Dan heb ik, zag ze, tot 's morgens vroeg, lekker melk en dat werkt niet meug. Nee, de tweede woei bij Whiskas aan de slag. Daar kreeg ze katten voor, eerder een dag. Ik ga een brief bij Bavaria afgeven, zegt een derde, want ik wil hier beleven dat ik bier kreeg in plaats van melk of water. Dan heb ik iedere dag lekker ook nog een kater.